de vorige aflevering doken we in de wereld van laaggeletterdheid en ontdekten we de grote impact die dit heeft op onze regio. Nou, om te beginnen, laaggeletterdheid komt heel veel voor. En dan kijken we nog alleen naar laaggeletterdheid. Landelijk zo rond de 11% van de mensen die laaggeletterd zijn. En als we dan niet alleen kijken naar laaggeletterdheid, dan gaat het over 1 op de 3 mensen. Laaggeletterdheid wordt voornamelijk veroorzaakt doordat generaties achter generaties wordt doorgegeven. Blijft dan eigenlijk zich herhalen met generaties doorlang. En daarom is een thuissituatie ook zo belangrijk. Dat ook jonge ouders al vroeg beginnen met taal en taal stimuleren. Het aanpakken van laaggeletterdheid heeft een lange adem. En daar zul je ook met veel partners aan moeten samenwerken om dit op te pakken. Ik denk dat het heel belangrijk is, want als ik naar mezelf kijk, ik heb dan niet heel veel boeken gelezen. En ja, daar merk je toch hoe belangrijk lezen is om steeds wat moeilijker boeken te kiezen. En dat helpt je zoveel verder uiteindelijk in je leven met de hele studie en wat je daarna gaat doen. Juist daarom richten we ons in deze aflevering op taalontwikkeling van jonge kinderen. Want blootstelling aan een rijke taalomgeving tussen 0 en 4 jaar bevordert niet alleen de taalvaardigheid, maar stimuleert ook belangrijke vaardigheden zoals plannen, beslissingen nemen, sociaal gedrag en impulsbeheersing. Kim spreekt met Egid van Houten, directeur van Mijnstreek Bibliotheek, en ontdekt waarom de bibliotheek dé plek is om samen met je kinderen op ontdekkingstocht te gaan. Als je het hebt over lezen en taal, mag een bezoekje aan de Biep natuurlijk niet ontbreken. We zijn in de bibliotheek van Kerkrade, ofwel de Hub. En Egid van Houten is niet alleen directeur van de bibliotheek hier in Kerkrade, maar nog van een aantal andere bibliotheken in de regio Parkstad. Egid, dankjewel dat je met ons in gesprek wil gaan en welkom in jouw eigen bibliotheek. Ja, de Hub-bibliotheek inderdaad, een van onze vestigingen. En wel een hele mooie vestiging. Dit is wel een hele mooie vestiging. Deze heeft ook in 2021 de prijs voor mooiste bibliotheek van het land gewonnen. Oh, dus, wow. En dat is dan ook meteen mijn eerste vraag aan jou. Want als je denkt aan de Biep, dan denk je aan het uitlenen van boeken. Maar wat doet een bibliotheek nog meer? Nou ja, wat we hier doen. Zitten, zijn. Dus je mag naar de bibliotheek komen om er te zijn, om te zitten, om te spelen met je kinderen, om een krantje te lezen, om een computer te gebruiken. En een stapje verder nog het gebruik van diensten van de overheid, zoals als je iets met studiefinanciering wil aanvragen of de sociale verzekeringsbank, de belastingdienst. Nou, dan kan de Biep je daarbij helpen. En anders een van onze partners die ook hier zijn, dus wat we ook heel veel doen, is dat we eigenlijk mensen helpen om hun vraag te beantwoord te krijgen. En dat is dan niet alleen wij, maar dat zijn ook andere partners uit de stad of de omgeving. Ja, we zitten hier nu op de kinderafdeling van de Biep, want daar begint het natuurlijk allemaal het lezen. Maar wordt er nog, even los van die kinderen, wordt er nog veel gelezen? Ja, ik denk mensen lezen in principe heel veel. Je leest bijna de hele dag zelfs. En vaak gebeurt dat op een schermpje vlak voor je neus. En dat zijn dan berichtjes, tweets, Facebook berichtjes, Instagram, noem maar op. Vaak heel visueel. Andere teksten zijn vaak met veel kopjes, waardoor je heel snel even die tekst doorleest. Maar wat steeds minder gebeurt en waar we ons wel een beetje zorgen over maken, is natuurlijk het diepe lezen. Geconcentreerd meer dan 20 minuten, een half uur lezen in een tekst, zodat je er ook echt helemaal in verdwijnt. Ja. Dan gebeurt er namelijk iets anders met je hersenen, waardoor je eigenlijk nieuwe verbindingen in je hersenen legt en jezelf ontwikkelt. En dat is natuurlijk iets waarvan we eigenlijk willen dat bij die kleine hummeltjes al begint, dat ze interesse krijgen in die boeken. Ja, het begint eigenlijk al bij het praten tegen je kind, als het zelfs nog niet geboren is, maar zeker ook als baby. Het is heel belangrijk om het goede boek bij het goede kind en bij de goede fase te hebben. De ene gaat daar wat sneller in dan de ander. De ene is wat meer, hier liggen strips. Dat is een goede begin voor de ander. De ander wil misschien een boek over haaien. Nou, dat proberen we wel zoveel mogelijk te doen. En dat doen we hier, maar dat kunnen we vooral ook doen in samenwerking met scholen, kinderopvang, maar ook het consultatiebureau. Ja, want daar wilde ik ook naartoe. Dan heb je het zeg maar over het hele premature. Dan gaat het dus eigenlijk al naar verloskundige praktijken.
Ja, inderdaad. We hebben hier een groep, dat is een centringgroep. Dan gaan zwangeren samen eigenlijk informatie uitwisselen, informatie krijgen van de verloskundige. En in die reeks van bijeenkomsten komen ze ook een keer naar de biep om onze specialist taal voor het jonge kind eigenlijk te laten vertellen over die ontwikkeling van taal bij kinderen. Want als je kinderen al van heel vroeg af aan goed voorleest, veel met ze praat, spelletjes met ze speelt, dan ontwikkelen ze een veel rijkere woordenschat. En dat heb je over 3.000 tot 4.000 woorden zelfs, voordat je dus naar school gaat, die je anders mist. Ja, en daardoor kun je later eigenlijk veel beter ontwikkelen. En het is heel moeilijk om die achterstand nog in te halen. Dus alle energie die je zo vroeg mogelijk op het gebied van taal en lezen in die kinderen stopt, die krijg je heel veel voor terug op een latere leeftijd. Nu hebben we hier natuurlijk hoofdzakelijk Nederlandstalige boeken. Maar stel, je hebt een gezin dat komt vanuit het buitenland naar Nederland en heeft ook kleine kinderen. Wat dan? Ja, we hebben wel een collectie anderstalige boeken en prentenboeken, maar die is nog klein. We gaan die wel wat uitbreiden in de toekomst. Maar het is wel heel belangrijk dat je bijvoorbeeld de boeken leest in een taal die je zelf goed machtig bent. En als dat niet Nederlands is het handig om dat ook niet krampachtig te gaan proberen, maar eigenlijk vanuit je eigen taal van het hart noemen wij dat, voor te lezen aan kinderen of verhalen te vertellen. Want als ze die concepten van die woorden dan leren kennen, dan kunnen ze die makkelijker in een andere taal leren. En zo is het eigenlijk ook met het Limburgs. Dat, als je dat in het Limburgs geleerd hebt, dan kun je heel makkelijk Nederlands leren. Dus dan gaat het eigenlijk van een achterstand, wat veel gedacht wordt, naar een voorsprong, omdat je meertalig bent. Ja, taal van het hart. Ja, heel mooi inderdaad. Het is een plek voor kinderen. Ja. Het is heel speels ingericht. Hoe gaan lezen en spelen samen in de biep? Ja, dat is soms wel eens een uitdaging. Inderdaad, het zit nog niet bij iedereen in het hoofd. Lezen en spelen gaat zeker samen. Waarom? Het moet vooral gaan over plezier. En lezen kan dat plezier brengen. Spelen brengt dat plezier bijna bij alle kinderen die we hier over de vloer krijgen. Maar dat betekent wel dat wij ons ook een beetje aanpassen. Inderdaad, het is niet meer niet de stiltecoupé. De stiltecoupé. We hebben ook stukken waar het rustig is. Maar er moet vooral gespeeld worden. En we zetten ook gewoon letterlijk in heel veel bibliotheken nu speelgoed neer om er te zijn. Ja. En dan wordt dat spelen in je hoofd ook verbonden met dat lezen. Ja. En dan wordt dat natuurlijk ook veel meer een idee van plezier. Ja. Dus dat helpt ook mee. En dat betekent ook dat je inderdaad als ouders daar lekker moet kunnen zitten. Dat die kinderen hun gang kunnen gaan. Dat je een kopje koffie. Ja. En dan kan er wel eens een kopje koffie over een boek heen gaan. Maar als mensen een boek mee naar huis nemen, kan dat ook. Ja. Dus dat is helemaal prima. Het is wel fijn dat ze hier naartoe komen, in plaats van dat ze misschien weer thuis voor de televisie zitten. Ja. En dat ze hier voor we zijn een van de weinige plekken waar je helemaal niks hoeft. Ja. Je kunt hier gewoon komen zitten en niemand die je wat vraagt. Eigenlijk kunnen we zeggen, de biep is van vroeger, van nu en van de toekomst. Want het blijft zich continu aanpassen aan wat er in de wereld gebeurt. Ja, en ik denk dat ook, informatie en lezen, dat is wel een beetje de kern van wie we zijn. Ja. Maar hoe zich dat uit, dat verandert constant. Ja. Wat zou je willen zeggen tegen de mensen die nog niet weten waar ze hiervoor terecht kunnen? Ik denk voor de mensen zelf, als je echt wil werken aan lezen, dan zorg dan dat je een taalrijke omgeving thuis hebt. Waarin je boeken hebt, waarin je kranten hebt. En dat hoeven echt niet allemaal dikke pillen te zijn. Dat mogen ook hele kleine boekjes zijn, stripboeken zijn, informatieve boeken. Omdat het gaat erom dat je met die taal bezig bent. En als je het goede voorbeeld geeft voor kinderen, ga dan op zoek naar het goede boek. Nou, dat kun je hier vinden. We hebben er meer dan 100.000 dus. En het is gratis. Voor kinderen, en wij hebben het zelfs nog wat langer, tot en met 25 jaar is het gebruik van de biep gewoon helemaal gratis. Maar wie weet dat? Nog niet genoeg mensen, nee. dat is zo. Want we hebben helaas nog, zien we dat we maar een deel van de inwoners bereiken. Ja. Daar werken we hard aan, maar dat kan steeds beter. Fijn ook dat we dat verhaal hier kunnen doen. Maar ook dat het gratis is. En we hebben nu per 1 januari hebben we ook de leengelden afgeschaft, waardoor het dus echt niks meer kost als je het boek maar terugbrengt. Ja. Dat is eigenlijk het enige. Geen reden om hier niet naartoe te komen. Het is hier lekker warm, het is gezellig, het is fijn, het voelt huiselijk, je kan er van alles. Ja. Er is geen reden om hier niet gewoon eens een keer naar binnen te komen, ook al ben je nog niet geweest. Kom even naar de bibliotheek en laat je verrassen en laat je ook informeren. Je kan met al je vragen terecht. Zeker. We zijn in die zin ook wel een organisatie. Als je bij ons aan de balie komt of als je een medewerker aanspreekt,
Misschien hebben wij het antwoord niet zelf, maar we weten altijd waar je het antwoord kunt vinden. Ja. En ik denk dat dat een hele sterke kracht is. Ja, fijn. Ja. Ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit Graag mooie gedaan. interview. Nogmaals, voor vragen, ga naar de website, laat je informeren en kom gezellig langs. Dankjewel, Egid. Taal hoeft niet altijd te beginnen met letters en zinnen. Soms spreekt een beeld boekdelen. Juist voor kinderen en ook voor volwassenen kunnen visuele verhalen een krachtige ingang zijn tot taal, verbeelding en gesprek. Gelukkig zijn er talloze prachtige tekstloze prentenboeken die hierbij kunnen helpen. Deze boeken bestaan uitsluitend uit sprekende illustraties. Ze zijn speciaal bedoeld als hulpmiddel en als startpunt voor gesprekken, verbeelding en creatief schrijven. Samen ontdek je het verhaal aan de hand van tekeningen en geef je woorden aan, al vertellend of schrijvend. Gelukkig zijn er ook voor volwassenen visuele meesterwerken om van te genieten. Zoek dan vooral naar het genre graphic novels. In dit genre worden complexe thema's niet uit de weg gegaan en worden taboes doorbroken. Dit alles in combinatie met een vaak persoonlijke, eigenzinnige tekenstijl. Graphic novels onderscheiden zich van klassieke stripboeken door een literaire inslag en diepgaande, zorgvuldige, opgebouwde verhaallijnen. Dat beeld en taal krachtig kunnen samensmelten, bewijzen talloze films en stripboeken die niet meer weg te denken zijn uit onze samenleving. Toch wordt de samenwerking tussen beeld en taal nog vaak onderschat. Daarom gaat Kim in gesprek met de makers van Pim en Poes. Een peuterboekje dat de allerkleinste op speelse wijze laat kennismaken met beeldende en geschreven taal. Taal en beeld. Heel belangrijk voor volwassenen, maar ontzettend belangrijk voor kinderen en eigenlijk al vanaf een hele jonge leeftijd. Daarom zitten we vandaag bij Peuteropvang Heerlen en ga ik in gesprek met Ingrid van den Bunder en met Sandra Israël. We gaan het hebben onder andere over deze boekjes die ontzettend belangrijk zijn voor de peuteropvang. Om met jou te beginnen, Ingrid. Jij bent van Peuteropvang Heerlen. Hoeveel locaties hebben jullie op dit moment? Op dit moment hebben wij 21 locaties in Heerlen-Hoensbroek. En hoeveel peuters Dat hebben we het dan betreft over? dan een 650 peuters die iedere week naar de peuteropvang komen. 650 peuters die ook allemaal beginnen met taal en met lezen. Ja, dat klopt. Ja, en dan hebben we deze en voorlezen boekjes. niet te vergeten. Ja, dat is natuurlijk onlosmakelijk verbonden met de kennismaking met taal eigenlijk. Ja. Want het is niet zo goed gesteld met de taal in de regio Heerlen. Helaas niet. Dat betekent niet dat alleen het allochtone mensen betreft, maar dat ook autochtone mensen daarbij zitten die heel slecht taal kunnen gebruiken, Ja. of gebruiken, wel kunnen spreken, maar het lezen is dan vooral een knelpunt. Ja, en als die oudere kinderen hebben, dan bestaat natuurlijk het risico dat zich dat Absoluut, doortrekt. je ziet heel vaak dat dat doortrekt, want kinderen worden niet gestimuleerd dan om te lezen, thuis niet. En wij kunnen daar in de peuteropvang wel iets aan doen. Maar dat is maar eigenlijk een heel klein beetje van de tijd van 24 uur per dag dat een peuter en een peuteropvang aanwezig is. Ja. En thuis is het ook heel belangrijk dat kinderen gestimuleerd worden. En het geeft natuurlijk ook heel veel plezier om samen voor te lezen. Nou, jij had het idee voor het boekje. En toen? En toen, ga je daarover nadenken. En toen kwam ik al heel snel bij Sandra uit. Want Sandra die verzorgt voor ons een aantal teksten. En dan ga je brainstormen met elkaar. En toen zei Sandra, nou, ik wil wel eens gaan proberen om daar iets over op te schrijven. Ja, jij bent schrijver van beroep. Ja. Schreef je al op dit niveau voor kleine kinderen? Ja, het liefst voor jonge kinderen, Ja. peuters en kleuters, groep 3. Maar dan wel liefst om voor te lezen. Ja. En de beginnende lezer, dat vind ik dan ook nog leuk. Ja. Maar wel dat jonge kind. Die fantasie van die jonge kinderen, die is nog zo heerlijk puur. Ja. Dus dat is gewoon leuk om daarvoor te schrijven. Sandra, het schrijven van kinderboeken is natuurlijk heel anders dan het schrijven van boeken voor volwassenen. Wat kun je vertellen over, laten we zeggen, de techniek achter het schrijven van kinderteksten? Nou, ik begin in eerste instantie gewoon te schrijven. Ingrid opperde een idee en dan begint in mijn hoofd al van alles, beginnen Pim en Poes al rond te dansen. Dan schrijf ik dat eerst gewoon op en daarna ga ik pas kijken, de zinnen korter maken, want die moeten wel wat korter natuurlijk dan in een boek voor volwassenen.
ook woorden waarvan ik denk van nee, dit weten ze niet wat het is. En dat moet te veel uitgelegd worden. Maar sommige woorden laat ik er ook weer wel in staan. Omdat het natuurlijk ook weer goed is voor die woordenschat om die weer wat uit te breiden. Ja. Maar ja, de techniek is vooral kort en beeldend. En in mijn hoofd begint er dan ook al beelden te ontstaan. Maar ja, dat wordt later natuurlijk door de illustrator heel mooi uitgewerkt. En verder kijk ik vooral korte en krachtige zinnen. Maar ook een verhaal wat leuk is om naar te luisteren. Maar ook om voor te lezen als ouders of opa en oma. Ja, ja. En jij gaf al aan, de boekjes zijn gratis. Ja, dat klopt. Hoe en waarom? De boekjes zijn gratis omdat er in Heerlen toch een heleboel ouders wonen, die peuters die naar de peuteropvang toe komen, dat daar een heleboel mensen toch hun geld, dat kunnen we allemaal maar 1 keer uitgeven. En er zijn mensen die die iets minder hebben om uit te geven, dat het toch heel moeilijk is. En dan doe je dat toch minder snel aan een boek, dan dat als je voor eten, huur en alle andere dingen moet zorgen. Ja. Dus vandaar dat wij hebben, de peuters krijgen dat boek gratis. Wat mooi. Ja. En je kan natuurlijk ook naar een bibliotheek gaan. Maar ook dat is soms een drempel voor mensen. Ja, dat is eigenlijk heel jammer, want de bibliotheek staat natuurlijk ook boordevol met boeken voor die doelgroep, voor die kleine kindjes en ook voor de ouders. Je pikt eigenlijk alles mee, maar die drempel inderdaad is iets... Maar als je in Heerlen-Noord woont of in Hoensbroek of zo en je moet dan helemaal naar een bibliotheek toe gaan. Ja. Bus kost ook weer geld. Dan proberen we het in ieder geval op deze manier ook. Het is soms een druppel op een gloeiende plaat, maar wel een hele mooie druppel. Ja. Ja. We hebben het gehad over de totstandkoming van de boekjes. We hebben het gehad over de teksten in de boekjes. Maar heel belangrijk is natuurlijk vormgeving. Hoi Eline. Hoi Kim. Jij bent de vormgeefster van Pim en Poes. Ja, klopt. Jij geeft natuurlijk heel veel vorm, want je bent zeker in de regio een bekende vormgeefster. En toen werd je gevraagd, een hele tijd geleden al, rond 2013, of je Pim en Poes wilde gaan vormgeven. Eigenlijk tot leven gaan wekken, want ze stonden op papier. En toen? Ja, dat was wel een spannend proces. Want ik had wel alles in kinderboeken gemaakt, een beetje zo'n intern boekje. Maar dit was toch meer voor de echt, zeg maar. Ja. En dan krijg je dus inderdaad op papier Pim en Poes. En, maar wie zijn dat dan? Dan moet opeens inderdaad een uiterlijk aangekoppeld worden. En dat is wel heel leuk om dat te gaan bedenken dan. Ja, wie zijn dat? Wat voor kleur haar hebben ze? Ja. Mag ik een zwarte poes, een rode poes, een lapjeskat, wat dan ook? Ja. Kun je je nog herinneren hoe je daar toen zeg maar, voor jezelf mee bent begonnen? Ja, dat is eigenlijk, ik ga dan gewoon er vol in, zeg maar. En dan ontstaat er al heel snel iets. En ik heb dat wel dan overlegd natuurlijk met Sandra en met Ingrid. En op een gegeven moment waren we tot het punt van, dit zijn ze echt. En toen kon je dat boekje in zijn geheel gaan vormen. En toen wisten we nog helemaal niet dat er meerdere boekjes kwamen. Hè? Dus het was toen een eenmalig project. Ja. Kun jij beschrijven hoe het proces in zijn werk gaat? Vanaf het moment dat jij weet, oké, er gaat een nieuw boekje komen. Ja, zeker. Nou, het is al zo, hè, dan zie ik ben sowieso de grafisch ontwerper van de peuteropvang, hè, dus dan ben ik daar wel eens. En dan zegt Ingrid of Sandra, volgens mij voor het laatste boekje van, Aline, weet je, en dan zo en zo. Oké, dan denk ik, leuk, we gaan weer een boekje maken. Dan komen we samen en dan de laatste keer bijvoorbeeld ging Sandra in een meeting dan de tekst voorlezen. Ja, en dan gaat dan krijg ik mijn hele fantasie, gaat dan zeg maar al los. En dan zie ik al wat Poes doet. En, dus dan zijn de eerste ideeën gemaakt in mijn hoofd. En vervolgens op mijn kantoor, als ik echt aan de slag ga, zeg maar, dan begin ik met te tekenen. Ik maak meestal wel eventjes een klein overzichtje van, dit wil ik per pagina. Dan zet ik ook de tekst al op de pagina en dan ga ik per pagina werken. Dat laat ik dan alles weer een keertje zien. En dan kunnen we samen even kijken van, daar ontbreekt iets of... Zo wordt hij helemaal afgemaakt. Ja. Voor jou als vormgever is het natuurlijk een vanzelfsprekendheid. Maar waarom is het met name voor die kinderboekjes zo belangrijk dat taal gecombineerd wordt met beeld? Ja, wat ik je net al zei, dus als ik een verhaal hoor, dan krijg ik al meteen allerlei ideeën. Dan zie ik al beeld in mijn hoofd. Maar bij die peuters werkt het omgekeerd. Dus die hebben dat beeld nodig om dan ook de taal te kunnen begrijpen. Ja. Dus
Zo simpel is het eigenlijk. Ja. Wat is jouw favoriete Pim en Poes boekje? Ja, die staat hier. Ik vind deze wel heel erg leuk. Ja. Die in Heerlen, omdat ik ook in Heerlen woon en heel erg gek ben op Heerlen. Ja. Dus dat was superleuk. Maar die erachter ligt, Pim en Poes in de Biep, die is verfilmd door een animatiemaker. En ik wist natuurlijk niet hoe dat zou uitpakken. Daar zat een klein beetje bang voor. Dat ik dacht van, dadelijk denk ik... Het is zo geniaal mooi geworden. Hij is vertoond in Royal. En dan zie je voor de eerste keer je eigen boekje verfilmd op een groot scherm. Als tekenfilm. En het was in detail zo ongelooflijk mooi gedaan. Ja. Dus eigenlijk deze. Pim en Poes lopen door de bibliotheek. Op zoek naar mooie boeken. Ze gaan een paar keer per week. Maar wat is dat? Wie staat daar? Tussen de boeken in het rek. Het is een heel klein mannetje. En het doet zo gek. Wie ben jij? Roepen Pim en Poes. Stop met klauteren, snel! Ineens staat het mannetje zomaar voor hun neus. Het kijkt en het lacht en zegt... Ik ben Boekboefje, heus. Ik woon hier in de bibliotheek, steeds in een ander boek. Ik ben dol op verhuizen, daarom dat ik een nieuw huisje zoek. Pim en Poes helpen zoeken. Ik zoek een fleurig boekje, het liefst met iets lekkers erin. Tussen mooie avonturen heb ik het naar mijn zin. Ik weet waar jij kunt wonen. Pim kijkt heel erg blij. Je voelt je vast erg thuis in een boek over Poes en mij. We leerden bij Peuteropvang Heerlen hoe kinderen al op jonge leeftijd beginnen met taalontwikkeling. Nu zijn we bij basisschool De Veldhof in Eigelshoven en ga ik in gesprek met wethouder Joost Lange van de gemeente Kerkrade om hier te ervaren hoe kinderen op de basisschool verder gaan met het ontwikkelen van taal. Hallo Jo, dankjewel dat je een bijdrage wil leveren aan ons programma. Er wordt op dit moment gespeeld, het is speelkwartier, dus er is volop wat te doen hier op het plein. We hebben het over taal. En taal is natuurlijk op basisscholen ontzettend belangrijk. In het programma praten we over laaggeletterdheid, maar jij geeft eigenlijk aan, dat vind ik een heel lelijk woord. Ja, ik heb het liever over taalontwikkeling en minder geletterd zijn, hè, ook in taalachterstanden. Maar laaggeletterdheid, dan maak ik het zo plat meteen, hè. Dat wil ik liever niet, dat woord niet gebruiken. Nee. Maar er zijn natuurlijk achterstanden die we moeten inhalen vaak. De kinderen en ook de ouders vaak. En daar staan we voor de lat. Dan hebben we het over de kinderen, inderdaad. Dat begint natuurlijk al heel vroeg, dat begint al thuis. Er is een groot verschil of kinderen met 5000 woorden of met 2000 woorden naar school komen. Ja, dat klopt. We hebben onderzoek gedaan dat er kinderen zijn die komen met 2000 woorden als ze naar de groep 1 komen van de basisschool. Ja. Maar die kinderen hebben een dubbel aantal woorden idioom zitten en dat scheelt een hele slok. En dan moet je die achterstand proberen in te halen en daar moeten we hard voor werken. Ja, daar draagt een school natuurlijk voor een heel groot deel aan bij. Wat is de rol van de gemeente Kerkrade als we bijvoorbeeld kijken naar de Droomhof? Nou, de Droomhof is een IKC, Integraal Kindcentrum. En we hebben dat ook bewerkstelligd. We willen dat überhaupt in Kerkrade nog 2 zeker gaan openen in de toekomst. En daar werken verschillende entiteiten samen. Hè. De kinderopvang zit hierin, de basisschool aan zich, dan jeugdgezondheidszorg, maar ook logopedie, fysiotherapie, ergotherapie. Dus alles wat hier te maken heeft met kinderen van 0 tot 12 jaar gebeurt hier. Ja, hoe trots ben je? Ja, heel erg trots. Kijk, we werken in de bibliotheek een hele grote partner, ook in dat verhaal. Welzijnswerk, Impuls bijvoorbeeld in Kerkrade doet mee. Kijk, het is het herhalen van zaken, weet je, het laten terugkomen. En ook ouders bewust maken van het feit dat taalontwikkeling goed is voor de kinderen. Ja. Als ze later, in latere leeftijd, als ze een baan moeten krijgen, vervolgonderwijs gaan doen, dat scheelt allemaal. Hè. Je wordt weerbaarder, je kunt jezelf beter redden, redzaamheid. En de gemeente is ervoor om dat te faciliteren. In financiële zin vaak met programma's, maar ook inhoudelijk. En ook de partners altijd te sluiten, die dat, bijvoorbeeld logopedie, die betalen wij ook. Ja. En die is ook op scholen vertegenwoordigd. Ja, het is heel anders dan het vroeger was. Vroeger ging je naar school, als je een taalachterstand had, ging je naar de logopedie extern. Nu wordt er heel veel meer op school gedaan. Wij proberen veel minder kinderen in de SO te krijgen, speciaal onderwijs, om daaruit te halen. Als je 1 keer daar zit, respect, dan doen we goede dingen, maar dan blijft het waarschijnlijk. Maar je kunt een taalachterstand ook inlopen en dan kun je ook op een reguliere basisschool blijven. En dat is voor het ontwikkelen van een kind, dan voor de volwassenheid heel belangrijk. Ja, absoluut. Jo, hartelijk bedankt voor je bijdrage. Wij gaan zo meteen een kijkje nemen in de school samen met de directrice, met Christel.
Ja, ontzettend mooi wat jullie allemaal doen. En ik wil je hartelijk bedanken voor dat allemaal. Graag gedaan, Kim. Dankjewel. Jullie ook nog eens. Dankjewel. Christel, fijn dat ik even met je in gesprek mag. Jij bent directrice van basisschool De Veldhof hier in Eigelshoven. Wat kun je vertellen over De Veldhof? Dat klopt. Ik ben inderdaad directeur van deze mooie basisschool. Wij zitten sinds dit schooljaar in ons nieuwe pand. En ons pand behelst niet alleen de basisschool, maar is een integraal kindcentrum. En een integraal kindcentrum betekent dat we samenwerken met de kindpartner Flow, die ook in dit pand gevestigd is. Dat we een logo, een ergo, een fysiotherapeut hebben, schoolmaatschappelijk werk. Eigenlijk alle partners om het kind van 0 tot 12 een goede opvang en onderwijsplek te kunnen bieden. Heel compact, klinkt ook wel anders dan dat andere basisscholen dat doen. Dat klopt. Eigenlijk, dat is een beetje mijn visie, zou je willen dat op iedere plek een dergelijke samenwerking van partners plaats kan vinden. Dat is nog niet zo. Het heeft natuurlijk ook te maken met een pand dat er ook voor in staat moet zijn. En het is zo dat wij het geluk hebben dat wij deze samenwerking sinds dit jaar hebben. Ja, hier is echt met alle facetten rekening gehouden. Nu is een basisschool natuurlijk eigenlijk de bron van waar het begint voor kinderen als het gaat over taal. En daar gaat ons programma natuurlijk over. Precies. Jullie bieden kinderen al op hele vroege leeftijd logopedisch onderzoek aan. Ja. Waarom doen jullie dat en wat komt daaruit? Ja, wij bieden kinderen inderdaad logopedisch onderzoek aan. Daar komt eigenlijk uit of een kind op de een of andere manier ondersteuning nodig heeft voor wat betreft spraak, voor wat betreft taal, voor wat betreft achterstanden die daarin zijn en zo nog meer. We zijn er op dat moment eigenlijk vroeg bij om bij te kunnen stellen als er iets nodig is. Dat zal niet alleen de logopedist doen, maar dat kunnen we natuurlijk op school ook heel goed oppakken en dat doen we ook. Welke rol speelt taal in de sociale, emotionele ontwikkeling van kinderen? Sociaal-emotionele ontwikkeling is natuurlijk een ingewikkeld woord. Als je denkt hoe kinderen met elkaar spelen, al op jonge leeftijd, dan is taal daar ongelooflijk belangrijk bij. Het feit dat kinderen die bijvoorbeeld blind zijn, puur met elkaar spelen door met elkaar te praten en het zichzelf voorstellen wat er gebeurt. Zo gebeurt dat ook bij ons bij de kleuters. Kinderen hebben een enorm groot inlevingsvermogen, fantasie. En op het moment dat wij een rijke leeromgeving aanbieden, dan spelen kinderen en wordt de woordenschat vanzelf steeds groter. Ja, dan zitten we hier natuurlijk in een regio waar taalachterstand best wel groot is. Dat klopt, ja. Hoe maken jullie het verschil voor de kinderen? Wij werken met peuteropvang van kinderopvang Flow. Werken wij samen om de kinderen van leeftijd 2 tot 4 al mee te nemen in het voor- en vroegschoolse educatieprogramma. Ja. We werken samen met thema's, die doen we ook hetzelfde bij de peuters, maar ook bij de kleuters. We betrekken daar ook ouders bij en ouders krijgen ook van ons daar instructie in, krijgen daar hulp bij, wat ze thuis daar nog in kunnen doen. Ja, wat zij krijgen te horen is hoe wij werken in de themahoeken die we hebben. Wat we doen bij de peuters, maar ook zeker bij de kleuters, is dat we werken in themahoeken. Kinderen leren heel goed als ze kunnen associëren, als ze met betrekking tot een bepaald thema gedurende een aantal weken die woordenschat steeds verder kunnen uitbreiden. En je merkt bijvoorbeeld dat kinderen een veel grotere woordenschat krijgen op het moment dat ze ook met die thema's ervaringsgericht in een betekenisvolle omgeving, zoals wij dat dan noemen, als ze bezig kunnen zijn. Wij betrekken daar ouders bij door ze 2 keer in de week uit te nodigen. Dat ze een half uurtje kunnen komen kijken, meespelen met de kinderen en ook leren wat wij ze op school leren. We geven vervolgens ook nog brieven mee naar huis, waarin ouders ook nog kunnen oefenen met de kinderen thuis. Dat wat wij op school oefenen, dat kunnen ze thuis ook doen. Ontzettend waardevol. Zeker. Zijn er dan sinds jullie werken op deze manier met dit principe hele duidelijke verbeteringen merkbaar? Wat wij wel merken is dat wij, sinds dat wij met dit programma bezig zijn, is dat kinderen, als ze verder doorstromen naar groep 3 bijvoorbeeld, dat de woordenschat rijker is. Niet alleen het voorlezen, maar ook dadelijk het lezen vanaf groep 3 maakt natuurlijk dat kinderen met taal, met lezen bezig zijn en het ook leuk gaan vinden. En dat laatste vinden wij heel belangrijk. Ja, het leuk vinden het inderdaad. Leuk vinden, het af en toe precies. Even achter dat tabletje weg of achter die televisie weg en een leuk boek pakken inderdaad. Ja, dan kunnen jullie ze al voor klaarstomen. Het is natuurlijk ongelooflijk belangrijk werk wat jullie doen om die kinderen dat al bij te brengen en dat plezier mee te geven. Ja. Wat kun je tegen ouders zeggen die nu kijken, maar die niet op een school zitten waar op die manier gewerkt wordt, om
misschien daar ook nog een beetje iets voor te doen met de kinderen thuis? Nou ja, wat ik ouders zeker zou willen aangeven van inderdaad, doe dat tablet eens weg. En op welke manier kun je, al is het met een boek of whatever, samen bezig zijn met lezen. Bezoek eens een bibliotheek samen. Laat kinderen ook boeken lezen. Wij krijgen hier volgend jaar in school onze schoolbiep met 2000 nieuwe boeken. Ja, we gaan kinderen, dat wordt een grote snoepwinkel, we gaan kinderen daar wegwijzend maken. Aan ouders zou ik willen zeggen van kom ook eens de school in, kijk eens hoe dat gaat met boeken lenen, ga eens naar de bibliotheek en ben bezig met taal, met lezen en met plezier hebben daarin thuis. Nou, je bent van harte welkom op basisschool De Veldhof in Eigelshoven. Christel, ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit fijne gesprek. Graag gedaan. Dank je wel. Waarom is taal zo belangrijk? Een kind stelt die vraag misschien nog niet, maar elk kind leeft het antwoord al. We leren kinderen niet spreken zodat ze kunnen praten. We leren ze taal omdat ze daarmee kunnen begrijpen. Niet alleen elkaar, maar ook zichzelf. Hun verdriet, hun vreugde, hun verwarring. Een woord als liefde is geen klank. Het is een richting, een anker. Het krijgt pas betekenis als een kind leert wat het betekent om gezien te worden. Gewaardeerd, erkend. Toch leven we in een tijd waarin taal onder druk staat. Niet de gesproken, maar de ongesproken taal. In een wereld waar bommen luider klinken dan boeken en waar kinderen zwijgen omdat ze geleerd hebben dat uiten geen zin heeft. Maar taal opent. Het maakt ruimte voor empathie, voor vragen en voor respect. Waarom taal zo belangrijk is? Omdat woorden als respect, liefde en compassie geen betekenis krijgen in stilte. Hun inhoud wordt pas zichtbaar wanneer we leren wat ze betekenen en durven voelen wat ze oproepen. De kern? Niet wat je zegt, maar hoe je luistert bepaalt de diepte van ons samenleven. Daarom moeten we vroeg beginnen. Niet om van kinderen goede sprekers te maken, maar goede mensen. Mensen die liefde herkennen, respect kunnen tonen en compassie durven geven. We hebben het er in Literariteit regelmatig over dat taal meer is dan alleen communicatie. In de volgende aflevering gaan we het dan ook hebben over andere vormen van taal. Kijk mee naar de volgende aflevering van Literariteit. Zie jij vormgeving ook als taal of communicatie? Ja, zeker. Ik denk dat de vormgeving sowieso onderdeel is van hoe wordt het ontvangen. De leesbaarheid, de behapbaarheid waar we het net over hadden met dat snackable. Ware taal heeft een duidelijke mimiek, want als je iets vertelt en je hebt het over huilen, dan ga je niet hihi, hij is aan het huilen, maar dan heb je er ook treurig, is aan het huilen. Die mimiek is van belang. Braille is voor kinderen tot volwassenen. Hoe begint een kind met braille? Ja, eigenlijk begin je niet meteen met braille, maar je begint met leren voelen. Voeloefeningen, onderscheid maken tussen streepjes en bolletjes en al dat soort dingen.